Ja, we gaan ook snel. Graag de auto naar Royal Jongens tot de organisatie. Met deze directe mededeling de racing gebeurt. Nee, het is echt kras. Of door hier weer of in zijn maar weer? Ja, dat is joh, hè? Krijg met de auto op. Deze auto hebben we nog wel oud. Joh. Dat is wel een mooie dag. Ja, ja. Super. Hoe nou een keer? Ja, daar gaan.